Van de Putte tient à rester la référence sur le marché du bien-être et de la sécurité dans le secteur de l'industrie. Notre centre de distribution garantit ainsi à nos clients un service efficace et personnalisé. Ce centre de distribution dispose d'un entrepôt de 18 000 m², de 12 quais de chargement et de déchargement, de 3 grues mini-load automatisées et de 50 000 emplacements de stockage. De maximumcapaciteit is het verwerken van 2000 outbound deliveries in een 8-urenstelsel. Is een capaciteit die we in normale omstandigheden niet nodig hebben, wat dat betekent dat we onze service level naar de klant moeten kunnen garanderen. Ce niveau de service est possible grâce à l'interaction entre l'homme et la technologie. De vrachtwagen komt aan, die meldt zich met de CMR. Wij pakken met de elektrische transplit de goederen uit zijn vrachtwagen. De chauffeur hoeft zelf niks meer te doen. En dat is toch een serieuze tijdsbesparing. Chaque étape de la chaîne de distribution a été optimisée au niveau des processus et du choix des machines. Pour exploiter au mieux l'espace disponible, nous avons opté pour des chariots élévateurs pour allées étroites. De smalle gangentruck die moet dus alle paletten die dat binnenkomen in de rekken zetten. Die doet dus ook de transporten uit de rekken, zowel van volle paletten als van losse dozen. De smalle gangentruck is heel goed naar ergonomie toe, omdat je neerzit en je kunt aan alle producten heel goed aan. Efficience et ergonomie vont ici de pair. Les articles à taux de rotation élevé, qui doivent être livrés en quantité plus réduite, sont intégrés au service mini-load. Hier aan de receptie miniload zitten we aan de inkomende goederen. Alle goederen die naar de miniload moeten gebracht worden. Dat gaat van kleine goederen naar goederen die heel snel terug naar de klant moeten gebracht worden. Worden hier uit elkaar gedaan, in bakken gevoerd en zo naar de miniload gebracht. Cela nous permet de réagir promptement aux évolutions du marché. Miniload systeem werkt volgens het principe van goods to man en dit speelt in op die wijzigende noden bij onze klanten die we zien. Dat betekent veel pickings doen. Deze pickings moeten niet meer manueel gebeuren. Het systeem brengt de goederen naar de man en die enkel nog gepakt worden aan de pakposten. Les processus sont normalisés. Nous pouvons cependant proposer des solutions adaptées aux besoins spécifiques de nos clients. We staan hier aan het vaststation en die kunnen we het maatwerk voor de klant volledig doen. Deze doos die wordt afgestoten hier van de baan. Dus dan kunnen we die perfect scannen op de computer en dan kunnen we zien wat onze klant eist eigenlijk voor die doos. We hebben bijvoorbeeld een bepaalde klant die wil randstickers op elk artikel. Die wil op een doos kunnen open doen en perfect kunnen zeggen voilà, deze is voor die persoon in het magazijn of die persoon of die persoon. L'emplacement de chaque article du centre de distribution est connu en permanence. Mais l'enregistrement et le suivi ne s'arrêtent pas là. We staan hier aan de labelapplicator en deze doet automatisch de bestikkering van onze dozen. Doet 2.000 à 3.000 dozen op een dag. En hij geeft een perfect de juiste transportsticker en hij geeft ook een interessante klantsticker. Dus eigenlijk kan de klant perfect zien wat er in zijn doos zit. Après l'étiquetage final, les boîtes sont automatiquement triées par destination. Chaque bande de tri est dotée de tableaux lumineux, qui ne sont pas là par hasard. Op de schermen kunnen we perfect zien met wat we bezig zijn. We zien ook voor welke klant we bezig zijn. We kunnen ook de info bij krijgen van wat de klant vereist, van de paletstapelhoogte, artikel per artikel op een palet. Allemaal zo'n dingen, dat kunnen we allemaal perfect op de schermen weergeven. Dan kunnen we dat direct zien van hoe moet ik mijn paletten stapelen naar de klant, voor de klant tevreden te houden. La satisfaction du client est notre préoccupation permanente. Mais nous pensons également à l'environnement. Ainsi, 3450 m² de panneaux photovoltaïques ont été installés sur le toit. Ils peuvent couvrir jusqu'à 95% de nos besoins annuels en énergie, soit l'équivalent de la consommation moyenne de 130 ménages. Efficacité et personnalisation sont deux de nos objectifs clairs. Nous y œuvrons grâce à du personnel soucieux du niveau de service et de qualité. Cette stratégie nous permet de répondre à vos attentes et même de les dépasser chaque fois que possible.